Lief, sorry, sorry, sorry. Ik, godverdomme, dat bedoelde ik echt niet zo. Maar denk nou ook gewoon aan onze kleine, ja? Doe niet zo fucking egoïstisch de hele tijd. Godver. Hey, ging jij naar sporten vanavond? Want ik ben liever met z'n tweeën. Dus sla dus vanavond maar even over. Die vriendinnen zijn niet goed voor jou. Dus als je echt van me houdt, dan blijf jij gewoon thuis. Begrepen? Hey, ik zag dat jij iets heel duurs hebt gepind bij de rituals. What the fuck? Wat doe jij in de stad? Je bent toch op je werk, of niet dan? Hey lief, ik hou van je. Dat weet je toch? Dat wilde ik gewoon even zeggen. Echt, ik denk soms dat jij gewoon niet eens voor dat kind kan zorgen. Ik bedoel, wat voor een moeder ben jij nou eigenlijk? Sorry, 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 lief. Oh, fuck. Ik wil dat niet doen en dan gebeurt dat toch. Maar ik voel het gewoon zo fucking kwaad als jij die dingen zegt. Dat meen je toch niet? Wel dan? Okay, jij maakt mij zo agressief, hè? Hey, ik kom nu naar je toe, ja? Thuis blijven, nergens naartoe gaan, ik moet jou spreken. Thuis blijven, ja?